Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen. Maar ja, waar moet je eigenlijk op stemmen in al dat politieke geweld in jouw gemeente? Want er is zoveel keus. En wat is eigenlijk de visie van al die partijen op de komende 4 jaar? Nou, in de Stempotlood Challenge hebben alle politiek vertegenwoordigers van die partijen hun visie voor de komende tijd op het doek getekend of geschilderd. Nu de gemeente Tholen. Zij waren vandaag te gast en dit was wat zij op het doek hebben gezet. Mijn naam is Corniel van Leeuwen en ik ben van de ChristenUnie. Ons verkiezingsthema is Samen voor een mooi Tholen. En dat is ook hetgene wat ik vandaag geprobeerd heb te tekenen. Je ziet hier het eiland Tholen en daarboven ook het eiland Sint-Philipsland. Maar bovenal de mensen eromheen. En die staan ook met elkaar in verbinding. We doen het voor de mensen en met de mensen. Samen willen wij ons eiland Tholen nog een stukje mooier maken. Nou, dat doen we in de verschillende dorpen door onder andere meer huizen te bouwen. We willen het openbaar vervoer op orde hebben. En willen eigenlijk ook dat de recreatiemogelijkheden rondom het eiland verbeteren. Nou, dat zie je ook hier weer terug. Betere strandjes, goede fietsroutes. Uiteindelijk willen we ook dat de zorg op het eiland Tholen en Sint-Philipsland goed is geregeld. Nou, dat is in het heel kort wat wij willen doen. Mijn naam is Theo Korevaar van de SP Tholen. Ik wil u even meenemen naar hetgeen ik geschilderd heb op dit doek. In het midden ziet u de plannen van de SP Tholen voor de komende 4 jaar in verband met het armoedebeleid. Wij willen meer mensen in aanmerking laten komen voor vergoedingen. Rechtsonder ziet u een speerpunt ook van de SP, dat is het terugbrengen van het schoolzwemmen op de agenda. Tholen is omgeven door water en schoolzwemmen is een heel belangrijk iets voor de veiligheid van onze kinderen. Hier linksboven ziet u ook een heikel punt. Wij hebben als Tholen zijn recht op 5 wijkagenten. We hebben er op dit moment 1,5. Dus er moeten nog 3,5 wijkagenten bij komen. Dan in het midden links ziet u een tekeningetje van waar ik net over begon, over het armoedebeleid. Heeft vaak als gevolg dat mensen dreigen te vereenzamen. We moeten ze dus helpen om weer deel te nemen aan de maatschappij. Ik ben Richard Daring van VVD Tholen. Wij van VVD Tholen vinden het wonen, goed werken, belangrijk en goed kunnen recreëren. Dat doen we omdat we dan een grotere populatie krijgen binnen onze gemeente, waardoor we eigenlijk onze gemeente gaan groeien. En eigenlijk al onze speerpunten, alle 10 onze speerpunten, juist vertegenwoordigd worden. Een belangrijk punt wat gemeente Tholen ook zou graag willen voor de VVD, is dat we 100 kilometer van en naar Tholen kunnen blijven rijden. Daarnaast hebben wij oog voor de detailhandel. Als CDA zijn we samen voor Tholen, staan we zij aan zij met elke inwoner. Ik heb mijn schilderij gemaakt. Dan beginnen we met de 100 kilometer. We moeten zorgen dat ons eiland en onze gemeente goed bereikbaar is. Daarnaast heb ik hier de agrarische sector getekend in samen met de natuur, dat het in goed balans is met elkaar. Een heel belangrijk punt voor het CDA is de jeugd. En die zit daar, ik heb mijn best gedaan, een jeugdhonk, een jeugddiscotheek, een plaats waar onze jeugd feesten kunnen gaan houden, wat we na deze tijd echt wel nodig hebben. Wonen, heel belangrijk. Woningen voor iedereen, voor iedere inwoner uit Tholen. En ook de inwoner uit Tholen moet daar voorrang op krijgen. Het ziekenhuis voor goede zorg, politie, ambulance en brandweer. En het belangrijkste, CDA, dat zijn we samen. Daarom het logo met allemaal blije gezichten. Ik ben Jacques Dekkers, ik ben van GroenLinks. En in Tholen vormen we samen met de PvdA een fractie. En we zitten al 4 jaar in de gemeenteraad van Tholen. 3 thema's hebben we. Rechtvaardigheid, groene en een eerlijke gemeente Tholen. Dit is het symbool van de gemeente Tholen. Rechtvaardig en eerlijk vertalen we in vooral armoedebestrijding vinden wij heel belangrijk. Wat je ziet is van een minimum naar een plus eigenlijk. Dus dat de armoedebestrijding los moet komen van de situatie zoals die nu is. Een ander belangrijk item is dat wonen heel centraal staat in ons programma. Waarbij betaalbaar wonen belangrijk is. Maar ook de transitie die aan het gebeuren is. Verder vinden wij dat de biodiversiteit op allerlei gebieden terug moet komen in de gemeente Tholen. Dat was het voor de gemeente Tholen. Maar ja, waar moet je nou op gaan stemmen? Daarvoor kun je naar onze website om alles nog een keer rustig te bekijken. Omroepzeeland.nl